En dan dit is het lied wacht zijn. En dan nu is het als eerste de zon. Gewoon draaien. En zoals het in kroeg bovenin. En het is gewoon een bijzonder grote eer en plezier om dat vandaag in ontvangst te mogen nemen. We hebben het even uitgegeven, er staan 120 gedichten in, 300 gedichten. De schatting van de Friese autoriteiten wat dat betreft is dat het per dichter ongeveer 400 gedichten zijn geschreven. Er zijn dus in het Fries 48.000 behoren tot goede, zeer goede gedichten. Er staan er 160 in dit boek, 300 in dit boek. Dus dit is de Friese poëzie schaal 1 op 160. En als het bevalt, dan kunnen we er 159 tegen bij. En dat is natuurlijk jaar minstens zo'n ding had toegevoegd van nieuwe poëzie. Dat ziet er allemaal heel goed uit. En het verheugt me zeer dat ik afstand wil, dat is opgemerkt. Ik van zo ongeveer iedereen het minst in aanmerking komt om deze prachtige bundel te ontvatten. Om te beginnen lees ik maar weinig poëzie. Waar zijn liefdesbrieven gezet? Dat is dan het beste idee, dat ik deze vanaf kans toe. Want hier heb je een prachtige verzameling, 1300 tot vandaag de dag. Allemaal dichters die elkaar waarschijnlijk gelezen en nagevolgd en verbeterd